het begint vaak een beetje met dat patroontjes op muren of op het plafond een beetje gaan bewegen. Van wie kan je beter leren over drugs dan van de mensen die er het meest van weten? In Drugspers delen gebruikers en experts hun ervaringen en belangrijkste tips en tricks. Op deze manier word je bijgepraat over het gebruiken van drugs. Want drugs gebruiken is leuk, maar alleen als je het op een veilige manier doet. En in deze aflevering praten we over hallucineren. Ja, ik heb 2CB gebruikt en DMT en LSD en 4-ACO-DMT. 2CB, 2CE, LSA-zaden, LSD, truffels, paddo's. Truffels en paddo's. Truffels, LSD, paddo's, DMT, ayahuasca. Ayahuasca, San Pedro cactus volgens mij ook, weet ik niet zeker. Ja, noem maar op. En ik heb het gedaan voor drugslab. Trip E, ja, een paar vage shit van de smart shop. Hallucinogenen zorgen ervoor dat je zintuigen die je normaal hebt anders ervaart. Je geluid is anders. Het kan zelfs zo zijn dat je dingen ziet die er niet zijn of de kleur blauw kan proeven. Ik vind hallucineren echt fucking leuk. Maar verder heb ik niet echt dat ik echt dingen zie of zo die er niet zijn. Maar eerder dat alles wat er is, dat ik daar heel diep in kan kijken of dat ik de geometrische vormen daarvan zie of zo. Ja, ik vind hallucineren niet meer zo leuk. Ik vond het vroeger altijd wel interessant om te doen, maar ik heb het nu al een paar jaar niet meer gedaan. En dat heeft ook een reden, omdat ik vind gewoon wel een beetje dat je heel erg de controle verliest. En het is heel zwaar in je hoofd, echt heel zwaar. Ik merk eigenlijk altijd wel dat wanneer ik een psychedelisch middel neem, dat ik dan een beetje oncomfortabel word en mijn gedachten niet helemaal meer onder controle heb en ook van alles gaat denken en voelen. Waardoor ik eigenlijk zoiets heb van, het is niet helemaal mijn drugs, zeg maar, psychedelische middelen. Ja, ik vind hallucineren echt wel heel bijzonder. Het heeft echt wel bepaalde poortjes in mijn hersenen geopend. En ja, het is zo anders dan zeg maar drugs gebruiken op feestjes. Omdat het gewoon helemaal naar binnen gaat. Als we het hebben over psychedelica of tripmiddelen, dan zit het gevaar hem vooral in dat het zo'n heftige psychische ervaring kan zijn. Die dus heel mooi kan zijn, maar ook heel beangstigend of negatief. En als die angstig of negatief is en je wordt niet goed daarna ondersteund om dat te verwerken, dan kun je daar nog best wel lang last van hebben. Ja, verschilt per drugs eigenlijk. Bij 2CB zie ik net of je door zo'n, weet je wel, zo'n dingetje vroeger had. Ja, dat je zo die ding ziet als je zo draait. Dat had ik bij 2CB heel erg. Nou, het begint vaak een beetje met dat patroontjes op muren of op het plafond een beetje gaan bewegen. En het verhaal dat je kabouters zou gaan zien, dat is volgens mij dikke bullshit. Ik heb ze nog nooit gezien. Ja, ik denk dat dat dus heel erg ervan afhangt of je naar buiten, zeg maar, hallucineert of naar binnen. Als je echt naar binnen gaat, dan kan je patronen zien en kan je heel veel dingen voelen en komen er mensen voorbij en kan je over relaties gaan nadenken, dat soort dingen. Ik heb wel vaak dat ik heel erg op mensen hun huid ga letten en dat ik dan allemaal een soort van die kleine glinstertjes zie in hun huid. Als je hallucinogene gebruikt, is het goed om het van tevoren te plannen. De setting moet prima zijn, je moet je vertrouwd raken en zorg altijd dat er iemand in de buurt is die nuchter is, zodat die kan ondersteunen, helpen of ingrijpen op het moment dat het misgaat. Nou, mijn meest memorabele keer was wel DMT, omdat ik toen mijn ziel heb gezien, wat best wel pittig is om te zien. Ja, ik weet niet of je het hallucineren kan noemen, maar met ayahuasca heb ik wel gewoon ervaren dat ik op een gegeven moment dood ging en dat ik aan een soort meer lag. Maar het was niet gemaakt van water, maar echt een soort van, ja, hoe zeg je dat, sterrenstof? Ja, ayahuasca natuurlijk. Ja, dat was echt, een ding in mijn leven wat ook wel mezelf heeft veranderd in bepaalde dingen. Maar ook wel iets dat ik toen met Nelly en Chiva deed, wat we echt met z'n drie hebben gedeeld. Ja, dat was wel echt heel vet. Ja, dat was gewoon heel lijp dat ik op die plek mocht zijn en het was een hele mooie, rustige plek. Er was ook een soort stroomversnelling in dat water waar dan verschillende lichtbollen zo kwamen en even naar mij keken en dan weer weggingen.
ja, het was een soort van oranje oase van vriendschappen en familiedingen. En op den duur zat ik met mijn voorouders in een soort bos te dansen en te praten. Ja, als ik dit uitleg, dan denk ik ook van, wat is het voor een vaag kutverhaal? Maar ja, ik was daar. Als je een positieve ervaring hebt met trippen en je vindt het leuk om te trippen, dan is het alsnog iets wat mensen echt maar een paar keer per jaar, is al best veel misschien, doen. Omdat het gewoon simpelweg geen zin heeft. Als je na een tripervaring een volgende tripervaring wil, moet daar echt wel flink wat tijd tussen zitten voor zo'n middel om weer dat volledige effect met zich mee te kunnen brengen. Ja, het is wel een keer misgegaan. Als in dat ik dus een keer getruffeld had en dat werkte niet. Toen heb ik het nog een keer gedaan, toen heb ik veel te veel genomen, de hele dag ook niet gegeten. En dat was gewoon veel te intens. Je hebt van die mensen die schrijven altijd op forums toch van, nou, ik zag dingen, ik zag een kat en dat was een bolletje wol en zo. Dat je, en altijd als ik dat las, dacht ik altijd van, ja, je stelt je aan, dat kan niet. Nou jongens, ik zweer het, het kan. Ik heb het ook gehad, echt die paddo's, echt nooit meer. Ik was zo hard aan het trippen. Nou, ik had wel toen ik LSD had gedaan, dat ik zeg maar in uur 5, dat ik er wel echt klaar mee was. Maar ja, dat duurt dus 5 of 6 uur en dat vond ik best wel pittig. En ja, ik kon er helemaal niks aan doen. Ik moest dat gewoon uitzitten en ik maakte er maar het beste van. En volgens mij ben ik weer gaan schilderen of zo. Het kan zijn dat de trip jou te lang duurt of dat het inderdaad overweldigend of beangstigend wordt. Zoek dan de rust en ruimte op in iemand die je vertrouwt. Houd het echt te lang aan voor jezelf en wordt het echt te erg, bel dan 112 of als je op een evenement bent, ga naar de EHBO. Stel nou dat je op straat door het gebruik van paddo's allerlei gek gedrag gaat vertonen. En je pleegt misschien zelfs een strafbaar feit, bijvoorbeeld doordat je iets vernielt. Ben je daarvoor dan verantwoordelijk? Nou, in algemene zin gezegd ben je verantwoordelijk voor de drugs die je zelf inneemt. Zeker als je weet wat voor effecten die drugs op jou hebben. Het is dan eigenlijk eigen schuld, dikke bult, dus je bent hartstikke verantwoordelijk voor het gedrag dat je vertoont.